Amparo dos Santos, leider van de politieke partij Corsão de Nostur en tevens zakenman, heeft gisteren $1 miljoen uitgeloofd om de moord op politicus Helmin Wiels in 2013 op te lossen. Volgens dos Santos zit het Openbaar Ministerie niet achter de juiste mensen aan. Oud-minister van Financiën Jorge Jamloudine is halfbroer van Amparo dos Santos. Hij werd in augustus veroordeeld tot 28 jaar gevangenisstraf voor betrokkenheid bij de moord. Een andere broer van Amparo is loterijbaas Robby dos Santos. Hij zit sinds deze week vast op verdenking van betrokkenheid bij de moord. Volgens Amparo dos Santos hadden zijn beide broers echter geen motief voor de moord. Wie tips heeft over de moord kan een sms sturen of appen naar 5210310. 5210310. Zo maakte Amparo dos Santos gisteren bekend tijdens een persconferentie. Minister-president Eugène Ruggenaat hoopt een snel akkoord met de Amerikaanse Clash Group. Dat zei Ruggenaat gisteren tijdens een persconferentie. Hij sprak daar over de onderhandelingen over de exploitatie van de raffinaderij. Volgens hem is bekend dat er alleen nog maar met deze groep wordt gesproken op dit moment. Dat was tevoren ook de afspraak en volgens Ruggenaat wordt er nog steeds van uitgegaan dat er de komende tijden een akkoord kan worden getekend. Er wordt dus niet gesproken met de PDVSA op dit moment, aldus Ruggenaat. De overheid maakt ruim 10 miljoen gulden vrij voor het onderhoud van bestaande wegen en het aanleggen van nieuwe wegen. Dit is ondanks de slechte financiële situatie van het land hoog nodig, zo zei minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Sita Jezus-Itu gisteren toen ze de plannen bekend maakte. Het grootste deel van het geld wordt besteed aan grootschalige renovatie. Het algemene doel van de investeringen is om het wegennet van Curaçao veiliger te maken. Minister van Justitie Quincy Girigori vindt dat de bewakers van de SDKK-gevangenis weer aan de slag moeten gaan. Zoals bekend houden ze deze week samen met de vakbond vergaderingen onder werktijd. Daarbij willen ze praten met de gevangenisdirectie en ook met de minister zelf over verschillende punten over hun werk die al jaren voortslepen. Maar volgens de minister is de maat vol. Hij wil wel praten, onder meer over de precieze invulling van de werktijden en dergelijke, maar vindt dat de werknemers eerst aan de slag moeten gaan. Om dat te bereiken stapt hij voor een kort geding naar de rechtbank. Een delegatie van de VN-vluchtelingenorganisatie UNHCR en de Internationale Organisatie voor Migratie IOM heeft deze week een bezoek gebracht aan minister-president Eugène Ruggenaat en minister van Justitie Quincy Girigori. Doel van het bezoek was om eerder gestarte besprekingen over migratiestromen uit Venezuela voor te zetten. De organisaties blijven de Curaçaose regering ondersteunen in het zoeken naar oplossingen voor de problematiek die de Venezolaanse crisis voor Curaçao met zich meebrengt. Daarbij werd het belang van een gezamenlijke regionale aanpak herhaald. De duikindustrie op Curaçao levert per jaar meer dan $40 miljoen op. Dat heeft Miles Messera van organisatie Chata gezegd. Hij vindt het daarbij van belang dat we op Curaçao allemaal bewust zijn van het zo goed mogelijk in stand houden van de waterwereld om ons heen. Hoe minder plastic in het water, hoe beter voor de duikers en natuurlijk voor ons milieu, aldus Messera. 25 autovrakken, verschillende karkassen en losse auto-onderdelen werden gisteren één voor één in containers geplaatst en uit Emmerstad gereden. Het ging om een autokerkhof in de wijk. De X-team, Milieudienst van de politie, had vorige week tegen de eigenaar van het terrein gezegd dat de auto's weggevoerd moesten worden. Dat gebeurde en levert de volgende plaatjes op.